Het is vandaag exact 50 jaar geleden dat de nafta-kraker bij DSM in Geleen ontplofte. De explosies op het chemische industrieterrein kostten uiteindelijk 14 mensen het leven. Die slachtoffers werden vandaag herdacht op het Gemmelot-complex door onder meer een kranslegging bij het herdenkingsmonument. Dit is de plek waar vandaag de DSM-ramp wordt herdacht. Die ontploffing van de nafta-kraker op 7 november 1975 om 9:50 in de ochtend. Familieleden zijn erbij. Aan ons het verzoek de pers om afstand te bewaren. De gemeente Sittard Geleen, die een krans legt vandaag, vindt die herdenking nog altijd heel belangrijk. Ja, het is heel belangrijk om daarbij stil te staan. Er is natuurlijk gewoon enorm veel verdriet geweest om mensen die hier slachtoffer van zijn geworden. En een van die slachtoffers was de vader van Aura Laume. Iets wat haar leven voor altijd markeerde. Ik was toen 15 toen het ongeluk met mijn vader gebeurde. En dat is natuurlijk nooit uit mijn leven weggegaan. Ik heb altijd dat meegedragen. En de DSM nam toch een enorme belangrijke plek in Zuid-Limburg. In de avond en nacht werd de streek tussen Beek en Geleen door de hoog opschietende vlammen onheilspellend verlicht. Door de reusachtige hitte die de brandende opslagtanks verspreidden, sloeg het vuur verschillende malen over naar andere tanks, met opnieuw zware explosies als gevolg. Ja, ik was toen een kind. Ik weet nog heel goed, ik zat op de kleuterschool. En je hebt in zo'n kleuterschooltijd maar in ieder geval een beperkt aantal herinneringen. Maar deze kan ik me nog echt goed herinneren door het lawaai wat er was. En ik zat toen in de poppenhoek te spelen en dat gebeurde toen in die ochtend. Het vreemde aan het verhaal is dat mijn vader ook werkte op DSM en ik daar helemaal geen beelden meer bij heb wat er daaromheen gebeurde. Dus dat ben ik kwijt. Sowieso is herdenken belangrijk. Eerlijk gezegd gaat er geen dag voorbij dat je niet denkt aan je vader en het gezin waar je vandaan kwam. Maar natuurlijk is dat moment van 7 november heel belangrijk om dat te herdenken met elkaar. En met mensen die hetzelfde hebben meegemaakt. De ontploffing die de hele mijnstreek opschrikte, eiste 14 levens en verwondde meer dan 100 mensen.